Ja, ik ben best wel met een heel groot avontuur bezig. Wat natuurlijk oorlierlien al ontstier bij u. Van wat kunnen we nou nog doen? Wat we eigenlijk nog net dienen hebben. Een plaatmeidje met een volledig orkest. Dus we hebben contact gezocht en nou, we hebben fått heel positief al hier. Nou, een hele lange wei. Noemensgroeien, arrangementen met arrangeurs, met dirigenten importeren. En uiteindelijk ben we uitgekomen op een heel album van 12 nummers met 6 stikken die we al eerder uitgebracht hebben en 6 nieuwe stikken. Ja, de kast is echt uit mijn jeugd. Dus ik heb luid zingend al die nummers in mijn jeugd voorbij horen komen. Normaal spelen wij natuurlijk de grote klassiekers, Brahms tot Beethoven. Maar het Noord-Nederlands Orkest is ook een heel veelzijdig orkest. Dus ze zijn al gewend om ook uitstapjes te maken naar de popmuziek. En ja, dit is natuurlijk een heel bijzonder project om samen met de kast dit album op te nemen. Van deze take vond ik de brug heel veel sterker. Dat was goed, hè? Dat rustige stuk was met veel meer overtuiging gespeeld. Ja. Een kers op de taart eigenlijk van uw hele carrière als de kast. We staan op 34 hier en uiteindelijk resulteert dit in 2 concerten hier in de Oosterpoort. We hebben nog het opnemen binnen op 13 november en op 14 november in Ahoy. Dus daar werken we heen. En ja, daar ben we dus al oorlog mee bezig en dat is fantastisch.